House of Worship is een toegewijd huis van aanbidding waar Jezus, onze redder en verlosser, centraal staat. Het is een plek waar wij als christenen dagelijks de aanwezigheid en liefde van God opnieuw mogen ervaren. Jij bent van harte welkom om samen met onze broeders en zusters God te loven en te prijzen met heel ons hart. In House of Worship vormen wij een gemeenschap waarin we voor elkaar bidden, voor elkaar zorgen en waar Gods woord met liefde en waarheid wordt verkondigd. Hier zul je de vrede, vreugde en liefde van God ervaren en vinden mensen genezing en bevrijding door hun geloof. House of Worship is gevestigd op de Pretoriastraat 56, 2987 AK in Ridderkerk. Onze eredienst vindt plaats op zondagen van 2 tot 4 uur 's middags. Je kunt deze diensten ook online volgen via onze YouTube-kanaal House of Worship Hollanda. Bovendien is er iedere zondag een kinderdienst voor kinderen van 3 tot 12 jaar. Op de vrijdagen hebben we onze Bijbelstudie en een jeugddienst voor jongeren van 12 tot en met 16 jaar, vanaf 8 uur tot en met 9:30 's avonds. Voor verdere informatie kun je contact met ons opnemen via telefoonnummer 06 13 1954 98. Wil je meer over ons weten, dan kun je ons volgen op Instagram en Facebook onder de naam House of Worship Hollanda. Je bent van harte welkom. Er staat een stoel speciaal voor jou klaar. Wist jij dat wij 1 dag zonder water kunnen, maar geen 1 dag zonder gebed? Hey, mijn naam is Elimar en ik vind dat gebed een belangrijk aspect is van het christelijk leven. En wij doen het niet omdat het van ons verwacht wordt, maar omdat wij God lief hebben en omdat wij Hem beter willen leren kennen. Zijn woord zegt in Mattheüs hoofdstuk 7, vers 7 en 8. Jezus zei tegen zijn leerlingen: bid, want dan zul je krijgen. Zoek, want dan zul je vinden. Klop, want dan zal er voor je worden opengedaan. Dit is jouw kans. Door de week hebben we gebedsdiensten op de radio. En deze beginnen om 12 uur. Deze kan je beluisteren op Hou Radio en Radio Reino de Dios. Vandaag wil ik je bemoedigen om mee te doen met onze gebedsdiensten. Je kan voor een specifiek punt bidden, bijvoorbeeld voor ons land of voor iemand die zich in een moeilijke situatie bevindt. Je kan je gebed van 1 minuut opnemen en naar het nummer van de gebedsdienst van House of Worship sturen. En de nummer is 06 10 83 55 80. Terwijl we aan het bidden zijn, vertrouwen wij erop dat God elke nood voorziet en onze gebeden verhoort. God zegen jou. Hi, ik ben Jenny Richardson van Proskuneo NL en samen met Amira, Chanté, Kirsten, Michelle, Nadia en Wilmar verzorgen wij de aanbidding en lofprijs tijdens de eredienst. In de Bijbel staat in Johannes 4 vers 23: nu is de tijd begonnen dat de echte aanbidders de Vader zullen aanbidden met een geest en vol van waarheid. Want dat is het soort aanbidders waar de Vader naar verlangt. God zoekt aanbidders dat Hem aanbidt in de geest en in de waarheid. En daarom is dat ook ons leefstijl. Tijdens een aanbiddingsmoment tonen wij ons dankbaarheid, liefde en geven we God alle eer. Wij hebben een passie voor muziek. En ons doel is om de naam van God te verhogen en de tegenwoordigheid en aanwezigheid van God in ieders hart te brengen. Wij, Proskuneo NL, wil jou bemoedigen met lofprijs en aanbiddingsliederen. Dit doen wij onder andere op ons Insta-page. Volg je ons nog niet? Dan wil ik jou nu uitnodigen om ons te gaan volgen. Toets Proskuneo NL in en word gezegend door ons posts. Mijn naam is Gabriella en namens House of Worship Hollanda wil ik je bemoedigen om ons te volgen via onze social media, om zo op de hoogte te blijven van alle informatie die wij delen. House of Worship Hollanda is een actieve kerkgemeente die dagelijks bezig is met het verspreiden van Gods woord. Je kan ons volgen op Facebook, House of Worship Hollanda en op Instagram, Hou Hollanda.
House of Worship Hollanda is een actieve kerkgemeente en we zijn gevestigd in Ridderkerk aan de Pretoriastraat nummer 56. Wekelijks hebben wij verschillende diensten. Op vrijdagavond hebben wij onze Bijbelstudie en de jeugddienst. En op zondag de eredienst met lofprijs en aanbidding. Volg ons op social media om op de hoogte te blijven van alle informatie die wij delen. Mi Dios, o tata thank you tata patulo que botasse botassendo lo seguiasse nos vida mi Dios, o tata maravilhoso botar mi Dios, o tata nos canse que agradecido tata e bisabo com grande botar, thank you pabo amor, thank you pabo graça riba nos vida mi Dios, thank you pabo passo mi Dios, o tata thank you mi Dios aliou tata para nos una tata, thank you para nos matrimônio tata, thank you para nos pastor mi Dios, thank you tata para congregação mi Dios, o tata thank you para turcos mi Dios, o tata mi Dios abo conhecer cada coração tata, vou conhecer cada mente, meu Deus, que te rende, que tata que está passando de coisa difícil, meu Deus, o tata abasa que bom mana, meu Deus, o tata ajuda na, meu Deus, o tata maneira abo sopor, meu Deus, o tata me pedi você, Senhor, o tata para tu não que tá malo, meu Deus, o tata para por sana na de nome de Cristo Jesus, meu Deus, o tata me tabisa, bota palavra tabisa, meu Deus, que debo yaga na nossa sana, meu Deus, e assim nós está querendo, nós está confiante, o tata, para nós sabe que nada é impossível para meu Deus, milagre na de antes de suceder que tu vai, meu Deus, e se não se queda garra na dia, meu Deus, o tata também está pedindo você, Senhor, que cada elenda não que está passando do mundo, meu Deus, o tata pode destruir todo o plano de inimigo, meu Deus, o tata, meu Deus, que cada boca, meu Deus, aleluia, cada língua que anda continua, o tata, a poder ser condenado em nome de Cristo Jesus, meu Deus, o tata, para sua palavra, da bisa, não está riba e não é bom, meu Deus, não está prometo de laça, meu Deus, nossa cabeça e não é rabo, meu Deus, e tu caminha, nos põe, nos pimana, nós prosperar, meu Deus, e se nós queremos em meu Deus, o tata me pedi você, Senhor, o tata, que ele lepna, meu Deus, o tata, que ele vai trazer palavra ao meu Deus, o tata, para nós, cada o tata, nos sali bendicionar, meu Deus, abre nos voa na espiritual, o tata, para nos mirar, meu Deus, abre nos rei na espiritual, para nos escuchar, meu Deus, para o tata, nos rei, meu Deus, e no tempo igual com meu Deus, danke pedir que esse Senhor, o tata, de nome de Cristo Jesus, amém. O Tata Santo, meu Deus, os brilhantes, Tata, ora que Tata, os pedimos danke, Tata, os brilhantes foi nos cama, Tata, os bem-vindos na boca, Tata Santo, meu Deus, nós agradecemos, Tata, pedir de água, Tata, dia maravilhoso, Tata, dia que custa bem bom, Tata, somos para comer, nós declaramos, nós recebemos bom também, Tata Santo, meu Deus, nós agradecemos, Tata, que nos pode ter presença, Tata, mas qualquer problema que nos pode ter, Tata, qualquer struggle nos tem, Tata, os bem dilante, we para poder na bopia, Tata, na cruz, Tata, para poder mandar tudo over, Tata, para nos tomar, nos meio Tata, com nada, Tata, somos agradecidos, Tata, por nosso Deus, Tata, bom Deus, bom de verdade, Tata, bom sota, bom, Tata Santo, precisamos estar pedindo, Tata, todo dia de novo, Tata, para cambiar nos vida, para nos cada dia mais, Tata, nos viver de maneira boa, viver o mundo que, Tata, nos pensa de maneira boa, Tata, papel de maneira boa, Tata, anda de maneira boa, anda no mundo que, Tata Santo, nos pedimos, Tata, caso estorbo que tem, de calque de humanos caminha, o pastor banado bem a igreja, Tata, pastor banado, nos aqui, baixa no nome de Cristo Jesus, Tata, para a igreja, Tata,
tata, me recebi, tata, su me se sanation, tata, es no me se liberação, tata, su me se way say, tata, mas não é way say, tata, nós agradecemos, nos sa, tata, nos põe coisas de momento, tata, tu gosta para sair nos bom, em nome de Cristo Jesus, te basta, nos confia, de bom, tata, nos quer, de bom, tata, santo Deus, sai nos bom, em nome de Cristo Jesus, amém. Tata Santo, glória, nós te bendicionamos, santo nome. Ó Senhor, meu Deus, meu Rei, nós te bendemos presença, Tata Santo. Nós te bendemos casa de lugar, Senhor, para encontrar com o meu Deus. Tata Santo, nós te larga tudo coisa atrás, meu Deus. E tudo o qual que nos portem como carga, nós te põe na bopia, meu Deus, meu Rei. Para Tata Santo, trazer alívio, Senhor, consolação, Tata Santo. Oh, meu Deus, Senhor, nós queremos dedicar, nós queremos rededicar nós mesmos na meu Deus. Tata Santo, com tudo o qual que nós podemos se pensa, papo, que está contra a boa palavra e boa vontade, nós estamos ganhando atrás, oh, meu Deus. Nós te pedimos perdão, Tata Santo, e nós estamos cortando, oh, meu Deus, em nome de Cristo Jesus. E nós declaramos começo novo, meu Deus, que nós lavar, limpar, purificar, que sangue de lamchi, e que um começo novo, oh, meu Deus, e meu Rei. Oh, Tata Santa, tu eres não que está na caminho, Tata Santa, vou bendicionar, oh, meu Deus. Que fora não subir aqui na terreno, não tem encontro personal com o meu Deus. Tata Santo, o Senhor move, o Espírito Santo move, Tata Santo, o meio do povo, toca o coração, transforma a mente, Senhor. E começa a coisa nova, nós declarar, Senhor, boa graça, bom amor. E boa vontade, Senhor, me meio do povo, me meio de tudo isso que está aqui, meu Deus. E nós te agradecemos, Senhor, para tudo o qual vai começar a acabar, vai estar sendo ele, vai seguir assim. Nós te declarar, Senhor, que não tem limite, Senhor, de lo qual, Senhor, começar a ir, vai finalizar, meu Deus, meu Rei. Lo qual mente não pode pensar, boca não há papo, Senhor. Ni coração, Senhor, não pode vir ribadir, lo se possível, meu Deus. Danke, Tata Santo. Danke, meu Deus, meu Rei. Nós te bendicionamos, santo nome. Tudo o qual nós tínhamos e nós te entregamos, Senhor. Honra, glória e poder na Senhor. Passamos a Senhor, da Deus de Deus, Rei de Reina. Tava El Shaddai, Adonai, Jeová Rafa, Jeová Nissi, bota brinca nos batalha, Senhor. Bota nos vitória, bota nos sanador, Senhor. E Tata Santo, bota Senhor, te prover para cada de vocês, meu Deus e meu Rei. Que nos bonam sempre o que dá alçar e babo, Tata Santo. Sabendo que foi de Senhor, nos ajudamos a bem, e foi de nenhum ende, nenhuma circunstância e em outra situação mais. Danke, Senhor, pela confiança e fé que nos podemos e nos saco, Senhor, que nunca, Senhor, lobolaga nos na caia. Danke, meu Deus e meu Rei. Em nome de Tata, de Filho e Espírito Santo. Amém. Dan gaan we lezen Revelation 4, versículo 1. We gaan Openbaringen 4:11 lezen. Esta diz assim: Senhor, nosso Deus, bota digno de receber glória, honor e poder. Passou a criar turcos e door de boa vontade, turcos a começar a existir e a criar. Het zegt: Heer, alle macht en eer en kracht is voor u. Dat bent u waard, want u heeft alles gemaakt. Alle dingen zijn er omdat u wilde dat ze er waren en omdat u ze heeft gemaakt. Quando vino o Senhor, a bota digno de receber tua alabanza. Hoeveel van jullie zijn vandaag gekomen om te zeggen tegen de Heer: U bent alle lofprijs waard? Quando vino o Deus, a bota digno de receber glória. Om tegen God te zeggen: U bent alle eer waard. Ben je gekomen om God te verheerlijken? Ben je gekomen om God te eren? Dus laten we dit gaan doen. Dus verhef nu wat je hebt. Verhef je handen om God te verheerlijken. Laat er een vreugdevolle geluid zijn in het huis van God. Als je zegt, die God is waard. Hij is alle eer waard. Alle glorie waard. Alle macht waard. Dus hou het niet voor jezelf, maar begin hem te verheerlijken. Laat je stem klinken in het huis. Hef je handen op, alles wat je hebt. Halleluja. Halleluja. Bendicionar Dios. Zegen God.
Pasoma eta digno. Want hij is het waard. Pasoma eta digno. Want hij is het waard. Eta creador di turcos. Hij is de schepper van alles. Pesay mabimba dunela alabanza. En daarom ben ik gekomen om hem prijs te geven. Ik ben gekomen om hem te zegenen. Hey, mabinku hopi grito dambe. Ik ben ook met heel veel geschreeuw gekomen. Mabimba mo fekosnay. Halleluja. Binosaki ko mabinku newe tardi. Ik weet niet wat je vandaag hebt meegebracht. Pasoma sieta digno bodingo dunele. Want als hij het waard is, moet je het aan hem geven. Alza vos, nos meste. Verhef je stem. Doe a Dios gloria. Geef God glorie. Sí, mi Dios, Tata, merdia nos donavo gloria, mi Dios. Tata, nos ta halsa bom nombre, Senhor. Tata, merdia nos ta reconocer que a vosota digno, Senhor. Tata, a vosota digno de receber a Senhor. Tata, lo que ta soso de, Senhor. Tata, santo, que boton Dios fiel, mi Dios. Tata, nos ta reconocer, mi Dios, que no tem nenhuma maneira boa, não tem nenhum para comparar com mi Dios. Tata, bota grande, bota maravilhoso, Senhor. Tata, danke para Tata celestial que te estima nós de maneira que Abba te estima, Senhor. Tata, danke que Abba te sun que te cuida de nós, que te protege nós, Senhor. Tata, danke, mi Deus, que não tem nada impossível para mi Deus. Tata, nossa esperança rebebida de mundo aqui tá boa grandeza, Senhor. Nossa esperança, Senhor, tá hecha com Abba tá grande, Senhor. Com Abba tá Deus que não tem nenhum para comparar com o Senhor. Tata, recebi a merdia tu honor e tu glória, Senhor. Tata, que nós lo entregamos coração completamente na ave, Senhor. Tata, que tudo lo que nós sabemos com ave, nós lo entregué na ave, Senhor. Tata Santo, assim reconhecendo a grandeza, reconhecendo o poder, reconhecendo a bondade, Senhor, e a fieldade na nós, meu Deus. Tata, nós temos danke, meu Deus. A merdia nós sabemos para glorificar o Senhor e para donar tudo o que nós temos para abençoar, Senhor. Tata, seja alçado e glorificado em nome de Cristo Jesus. Amém. Tata Santo, mi Espírito patrono, mi Dios, mano, por gracia, por gracia, por favor, mi Dios. Ábrenos que desvin a trobe junto un día más, mi espajalza, por nombre, mi Dios. Disponos pensuratiro por grandeza, mi Dios. Penseriba con bom, por bondad, mi Dios. Tata Santo, mi Dios, no tengo manera boa, Senhor. E ábrenos na que 30 bocas, sin honra, por promé, mi Dios. Nos que 30 bocas, sin reconocer que abo de Dios, sin reconocer que abo de Rei. Sin, mi Dios, pues nos enfoque para acribar lo que te importante, mi Dios. Riba abo, oh Senhor. Nos que 30 bocas, de maneira digno, mi Dios, Ser Santo. Basta un privilegio, mi Dios, para nos estar aqui nana, mi Dios. Un privilegio que nos tem para ter em casa e é altíssimo, mi Dios. Que abo, mi Dios, está aceptando-nos como justo, para meio de boiú, mi Dios. Te amo danke, por graça, por misericórdia, mi Dios. Tata Santo, mi Dios, ave mi alma tan lababo, oh Senhor. Ave, mi Dios, Ser Santo, nos desvini, mi Dios, e bisabo com bom botar, mi Dios. Para sobrar, abota nos Dios, abota nos Rei, abota Senhor, e abota motivo, mi Dios, e nos reunião, mi Dios. Nos não que vini, mi Dios, sem reconhecer quem abota, mi Dios. Nos não que vini, mi Dios, sem donar nos alabança e adoração, mi Dios. Adoração puro, mi Dios, ante o trono, oh Senhor. Ada santo alabança puro, mi Dios. Para ser abo merecer, mi Dios. Hi, goedemiddag allemaal. Welkom bij de dienst van vandaag. Het is 2 uur al geweest, dus dat betekent dat we al begonnen zijn. En vandaag is, we zijn eigenlijk heel blij dat je weer deelneemt. En vandaag hebben we een speciale dienst. We vieren vandaag Simang di Cultura. En je weet het al, dat betekent dat we na de dienst ook lekker gaan eten. Ik heb al een beetje gecheckt. En we hebben verschillende Curaçaose lekkernijen. We hebben pastiches, zag ik. We hebben tutu met pisca, we hebben cabrito en nog veel meer. Dus als je nog kans hebt, kom maar lekker langs. Dan kan je ook lekker met ons vieren. En ik zou zeggen, geniet van de dienst. Ik zou je ook aanmoedigen om de link nog te delen met je kennissen, familie. Zodat ze ook kunnen genieten. Want we hebben vandaag ook wat lekker culturele muziek. Dus bereid je voor om ook lekker te dansen. Geniet van de dienst. Por nombre sea alzado, mi Dios.
Tata, tu honor e glória na abo, tu alabança, tu adoração na abo, só meu Deus. Tata, dank para aventar-nos por ir em boca, Senhor, meu Deus, em tua liberdade. E dank para aventar-nos em encontro divino e sobrenatural com abo, meu Deus. Dank esse bicho aqui para o serviço bendicionar, Senhor, meu Deus. Maneira meu irmão, a hora em verdade nós sabe glorificar o turcos, apesar de quando nós se por abai, apesar de quando nossa vida está atualmente, que com nossa necessidade não porta of nossa sina feliz, com nós turlo sabe e glorificar o inteiro no ser, Senhor meu Deus, com nós lo topa ave com abo, Senhor meu Deus, sei nos que sei nos mister, sei nos bem assim ave, Senhor meu Deus, para nos topa com abo, nos sabe e glorificar o inteiro no ser. Dank u por serviço aqui no serviço bendicionar. Dank u ablo move grandemente, Senhor meu Deus. Dank u ablo toca coração, ablo toca mente, ablo toca alma, na Senhor meu Deus. Dank u ablo tahasi local, ablo sopras nesse serviço aqui. Dank u ablo ter muraya na abau. Dank u ablo quebra cadena na. Ablo ter tu trobação e tu obstáculo. Terusang kita marah, awalnya yang na liberdade, Senhor meu Deus. Terusang, Senhor meu Deus, kita angla pun cambio, transformação, awalnya apa yang sakit, meu Deus. Minta ora pediu de nome de Cristo Jesus. Tadang kita ungilep na terusang kulomi vai nos silante kulo ministrar, Senhor meu Deus. Portanto, nós estamos juntos com nós locante, alabai glorificado. Nós lá não só assim, nós turlo assim juntos. Assim na junto nós temos a presença minha boa, nós temos a glória minha boa, Senhor meu Deus. Me dá ora pediu em nome de Cristo Jesus. Amém. Senhor Deus, me vem diante do trono, mirei. Tata me tem abu danki pedir de jave, Senhor. Tata me tem abu danki, Senhor, com abu te sung, Senhor, com te prove para o yunang, mirei. Tata me tem abu danki para quem botar, mirei. Tata awe me ta ora para cada Senhor, com te sinta aqui dentro, Senhor. Cada com a bin com a coração, Senhor, abrir, Senhor, para receber para abo, de abo, Senhor. Tata me te puntrabo, Senhor, abo. E na coração, ave, Senhor, Tata. Tata me tem abu danki para o qual como te base, ave, Senhor. Tata move de bocas maneira bosso por, Senhor. Tata laga chão ba ave de bocas, mirei, Tata. E cada Senhor, quadrante aqui dentro, ave, Senhor. Lo sali cambiar, Senhor. Na lo sali transformar, Senhor. Tata na lo sali, Senhor, com a coração yen. Paso abayan na ng coração, mirai. Tata, me tem abu danki, Senhor, pelo qual ko abo trabalhasi, ave, Senhor. Tata, nos ta confia em vos, Senhor. Paso nos sa, Senhor, ko abo te sum maravilhoso, mirai. Nos sa, ko abo te sum ko ta abrir caminho, Senhor. Camina, no ting camina, Senhor, abo ta abrir caminho, mirai. Ta, pasay, ave, Senhor, nos ta confia em vos, Senhor. Nos ta buta, nos vida dembo mang, mirai, Tata. Nos ta confia, Senhor, ko abo, Senhor, labi porta nan, Senhor. Porta nan ko asera, Senhor, abo sopo abri, mirai. Tata, pasay, ave, Senhor, nos ta buta, nos mes Cana na umbanda, Senhor, Tata, e nós te confia, Senhor, com abo, Senhor, lá, se turco, Senhor, para nós, mirai. Tata, me tem abu danki, Senhor. Danki para cada Senhor, que te sinta aqui dentro, Senhor. Tata, cada Senhor, que por adrenta, Senhor, cansar e carregar, Senhor, abo, mes, Senhor, Tata Santo, lo perfeccionar essa aqui, mirai. Tata, se me ta ora, Senhor, com cada com bem, Senhor, com maleza, Senhor, na lo sali sanar, Senhor. Cada com adrenta, Senhor, com ti mistério de vos, Senhor, na lo sali awe, sabendo que abo te Deus maravilhoso, Senhor, é Deus que a creia nang, Senhor. Tata, me tem abu danki, em nome de Cristo Jesus. Amém. Laten we opstaan. Sige, alaba Dios. Zodat we God kunnen blijven loven. Want nu gaan we God loven. Ik denk net was een opwarmingsoefening. Maar nu is het tijd gekomen dat de aanbidders God gaan aanbidden. En zijn er aanbidders in het huis van God vandaag? Zijn er aanbidders van God in het huis vandaag? Want het moment is gekomen dat de aanbidders gaan beginnen met aanbidden. En zij aanbidden in het geest en waarheid. Het aanbidding is snel afgelopen. We zijn nog steeds in het opwarmingsfase of wat? Of wachten jullie op onze team die jullie gaan leiden? Nou, ik denk broeder Roland, ze hebben zelf de zin en de passie om God vandaag te loven, toch? Zijn we klaar om God te aanbidden? Zijn we klaar om God te loven?
Anto de verdad Dios merece tu honor y tu gloria. En God is inderdaad, hij is alle eer en glorie Anto mi que waard. adore Jesus bisande, bo merece gloria. Bo bise? Y honra. Kunos mangal sana bo Señor, nos ha adorado. Bo merece gloria. Merece gloria Y honra. Jisal sa bumang y adora a Dios sobre nos adora, vos merece gloria, y honra, kunos man nos adoramos, vos merece gloria. Vos diz buigen wij delante de Dios. Y diz halsa bo manga wij in su casa. En verhef je handen in zijn huis. Sana bo Señor, nos da. Bambi se grandi bota, grandi bota, bota ha sido de milagro. no ti nenhuma maneira boa. Grandi bota, bota ha sido de milagro. no ti nenhuma maneira boa. No te manera Nenhuma maneira boa. Nenhuma grandi bota, vamos dizer. bota ha sido de milagro. No te manera Señor. Grande bota, bota ha sido de milagro. No te manera Nenhuma maneira boa. Vamos dizer mitad na boa glória, dizer. Mitad na boa glória, Mitad na boa honra. mitad na boa honra, Boa alabança. boa alabanza. Bota digno ser. Mitad na boa glória. Mitad na boa glória, Mitad na boa honra. mitad na boa honra, Alabança. boa alabanza. Bota digno, vamos dizer ouvir a mais. Bota Mitad na boa. Señor, mitad na boa glória, Mitad na boa honra. mitad na boa honra. Lave alabança. Una boa alabanza, Bota digno. bota digno. Vamos dizer mitad na boa glória. Mitad na boa glória, Mitad na boa honra. mitad na boa honra. Lave alabança. Una boa alabanza, Bota digno. bota digno. Señor. Bota racidor de milagre. Bota ha sido de milagro. Nenhuma maneira No boa. tenho maneira boa. Nenhuma maneira boa, Senhor. Maneira Essa boa, grande Senhor. botar. Grande botar. Bota racidor de Bota milagre. ha sido de milagro. Nenhuma maneira No boa. tenho maneira boa. Nenhuma maneira boa. Diz repetir o minha mas. Ao eu dizer grande botar. Grande botar. Lage pueblo te salsa sumang e dizer. Dat het volk zijn hand verheffen. No tem maneira nos Dios. Grande botar. Bota racidor de milagre. No tem nenhuma. I de
verdade, Deus está grande. Als God groot is, Bate bomana e dizer, klap je handen en zeg hoe groot Hij is. Liberdade não tem nenhuma maneira boa, Senhor. Er is werkelijk geen één zoals ons God. Liberdade não tem nenhum para comparar com o bom, meu Deus. Er is geen één om naast hem te staan. E nós estamos agradecidos, Awe. En we zijn vandaag dankbaar que nós portei aqui na presente. dat we hier aanwezig kunnen Nós zijn. porta agradecido para nós grande nan, que nós celebrar com nan Awe. En dat we ook dankbaar kunnen zijn voor onze ouderen, dat we met hen vieren vandaag. Para sobra danki na nan. Want dankzij hen Na trai caminda. ze hebben het weggebaand. Que nós portei Awe. En nu kunnen wij hier E zijn. para nós também alabar, Senhor, com tudo qual que tem de nós. Dat wij God ook kunnen loven met alles wat in ons is. Awe me hinta seja bom bini. Vanmorgen wees welkom. Anto junto nós lo siga alabar, Senhor, e adorar, Senhor. En laten we samen God aanbidden en loven. Nós lo tem programa special. We hebben een speciale programma Camina nós lo glorificar Deus o nome. waar we Gods naam zullen verheerlijken. Anto também para nós por celebrar que Deus hace coisas grande para nós. En ook om te vieren dat God grote dingen voor ons heeft gedaan. Que men abo também join nos awe. Dus kom bij. E alabar Senhor com tudo qual que tem de bom. En loof God met alles wat in je is. Passo te donar um dia novo. Want Hij heeft jou een nieuwe dag gegeven. Te donar sua graça e seu favor ao trobo. Hij heeft je zijn genade gegeven. Dice danke Senhor. En zeg dank u Heer. Nos alabamos mi Deus. Wij aanbidden u E nos Heer. agradecemos. En wij danken Para u. tudo qual que bota hace para nós e significa para nós. Voor alles wat u voor ons doet en wat u voor ons betekent. Aleluia. Nós que invitamos ora Roman Solange delante. En we willen zuster Solange naar Nós voren porque roepen. da para passou junto com ele nós tabang adorar Deus. En we blijven samen, want samen met haar gaan we God prijzen. Me tá contento de mirar zuster Ligia. En ik ben blij om zuster Antoine. Liegje te zien. En zuster God Marja. zegen. God zegen. Amen. Forte aplauso para nós. Een applaus voor hen. Nós tá contento que você tem meio de nós. We zijn blij dat jullie hier zijn in ons midden. Amen. Bendición, Manang. God zegen broers en zusters. Ahora que nos ve seguir adorarnos Dios, Nu gaan we verder met ons God aanbidden. la nos queda con nos corazón abrir, Laten we ons hart open houden. nos vista arriba nos Dios, En onze ogen gericht op God. nos queda agradecer para turcos, En laten we hem blijven danken Ja, voor mire, alles. danken. En hem blijven danken. paso eso merece tu honor y gloria, Want amen. hij is alle eer en glorie waard. Mi entregado a
Gloria a nos Dios. Amen. Glorie tot God. Aleluia, rumirei. Tu honor e glória a nos Deus.
seguir adorar y alabarnos Dios. Laten we God blijven loven en prijzen. We zeggen, amo danos único Señor. Amo danos único guardador, oh Señor. Boa creia-nos, para nos cativo para sempre, oh mi rei. Me sei, abre meu coração, me sei. Zeg, open je hart en zeg, Divo nos está, oh jullie zijn van u, Heer. Me sei, me cativo para sempre, oh mi Zeg tegen hem, ik ben van u voor altijd. Me alabamos, oh Señor. En ik prijs u. En ik geef u alle glorie. Somos merecer, a merecer, a você merecer, a você, mi Dios, nos único Creador, nos Rei, bota Senhor, poderoso Dios, bota Senhor, grande, alto, elevado, bota Senhor, no tem outro mais, vos somos, mi Rei, oh mi Senhor, abre meu coração, me sei Deus, vou criar minha vida divo para sempre, oh mi Rei, Je hebt mij geschapen om van u te zijn. Ik ben van u alleen. Mijn ziel is van u. Mijn ziel is van u, Heer. U bent mijn leven. Halleluja. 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 Glorie. Glorie. Alza-nos Dios, oh Dios. Alza-nos Dios, oh mi Verhef onze God vandaag. Alza-nos Dios. Broers en zusters, verhef onze God. Tu ne tur gloria, tur honor. Geef hem alle eer, alle glorie. Dank u, Senhor. Dank u, Heer. Dank u por tudo que botaste para nós. Dank u voor alles wat u voor ons doet. Dank u para si nos novo cada dia, Senhor. Dank u dat u ons vernieuwt elke dag. Dank u para supla você tem vida de nosso Deus. Je hebt uw adem van leven in ons geblazen. Dura-nos vida e saúde. U gaf ons leven en Dank u para gezondheid. si nos novo, Senhor. U hebt ons nieuw Maneira boa gemaakt. criar nosso Deus. Zoals u ons heeft geschapen. Novo, Senhor Deus. Maak het binnenste van ons nieuw. Dank u dat u hersenen hernieuwt. Dat u karakters verandert. Dank u dat u in ons werkt. Maak ons elke dag zoals u dat wilt. Dank u, Senhor. Vader, dank u. Dank u para ajudar-nos. Dank u dat u ons Dank u helpt. para ajudar-nos de comer, de beber, de vestir. U geeft ons te eten, Dank te u drinken para en para cada casa de família, oh Deus. dank dat u voor alle huizen zorgt. Restauração tem matrimônio, oh Deus. En u brengt herstel in huwelijken. Dank u dat u ons met vrede wilt. We hebben uw vrede nodig. We leven in de tijd waar u vrede nodig hebben. Alle eer en glorie behoort u toe. Recibe tu honor e alabança. Não tenha medo de vir a Deus. Wees niet bang om tegen God te zeggen alma de Deus. dat je ziel alleen maar van hem is. Want God heeft jou geschapen om van hem te zijn. Pero é único dono de nos alma da nos Deus. Nos Tata, Jehovah, Deus, nos Criador. Onze ziel behoort tot God, tot Jehovah. Dus we moeten God danken. Danki, abatata nos Deus. Danki, Senhor Cristo Jesus. Danki, Espírito Santo de Deus. Danki, oh Senhor. Dia mais. Danki, abatata nos Deus. Danki, Senhor Cristo Jesus. Danki, Espírito Santo de Deus. Danki, oh Senhor. Aleluia.
honor y gloria tapado, oh mi rey. Recibí tu gloria, recibí tu gloria, mi Señor. Recibí tu alabanza, oh mi Dios. Oh mi rey, mi te adoramos. Oh mi rey, nos está alabado, Señor. Nos está donado tu honor. Nos está donado tu gloria. Passo você merecer, a você merecer, a você merecer, Senhor. O nosso mirei, o recebi, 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 recebi. Nossa aqui, recebi tua glória, ata nossa aqui, Senhor, recebi tua alabança, oh mi rei, oh danke, mi Senhor, oh danke, oh mi Deus, nos te alabamos, nos te adoramos. Coração, recebi, oh Senhor, recebi, oh meu Deus, recebi, oh meu Senhor, recebi, oh meu Rei. Aleluia, aleluia, danke, Senhor. behoort u toe. Oh, dank u, Señor. Oh, dank u, mijn Heer. Halleluja. Halleluja.
A Dios gloria, hermano. Geef God glorie, broers en zusters. Doe a Cristo Jesús un fuerte aplauso. Geef Christus een applaus. Un aplauso a esa gloria a Dios. En met je applaus zeg glorie tot God. Halleluja. Halleluja. Yahweh. En vandaag nós também seguimos glorificar a Deus. gaan we verder God verheerlijken. Com nosso irmão Clifton Henriquez. Met ons broeder Clifton Henriquez. Hey, doe um forte aplauso. Geef hem een applaus. Amém. Sim. Minuto. Nós vamos Clifton cabe direito a piste. We wachten even op Clifton. E nós também adorar e alabar a Deus. En we God gaan loven en prijzen. E nós celebrando En wij vieren nu a Dia dos Grandes. de dag van de ouderen. Se tem grande bani bobi se pa bien. Als er een ouder naast je Então is, se bota dúvida, zeg gefeliciteerd. En als je não é me pa twijfelt, bien, se gewoon bendición de Deus. zeg geen gefeliciteerd, zeg God zegen. Só de rende com cabelo branco, tá 60 plus. Want niet iedereen die witte haren heeft is 60-plusser. No tá rende cabelo branco, tá 60 plus, né? Niet iedereen met witte haren is een 60-plusser. Então dá passou mi cabelo cai, mi tá met 60 plus. En je ziet dat omdat je kaal bent, dat je 60-plusser bent. Yahweh também. En vandaag Nós celebrar, vieren we ook. nós tá comemorar com nossa Coração. We herkennen dat we Curaçaoenaars zijn. Esse mag da semana de cultura. Dit week is het week van de E cultuur. também nós tá celebrar com nossa Coração. En daarom vieren we het feit dat wij Nós tá Curaçaoenaars zijn. orgulhoso de estar de Coração. Wij zijn trots dat wij Quem é Curaçaoenaars orgulhoso de kunnen estar zijn. Curaçao aqui dentro? Zijn er trotse mensen hier? Bos nang no tenen nang ko ora bos na mira Coração ribakaya. Jullie zijn niet de mensen die wanneer ze Curaçaoenaars op Bos tá straat começando a zien, holandesa se estranho. beginnen jullie Nederlands te spreken en een beetje raar te doen. Tá orgulhoso de bo idioma. Wees trots op je taal. Tá orgulhoso de quem botar. Wees trots op wie je bent. Unda banase. Waar je bent geboren. Ah? Banase den Buena Vista, na miten nebo kita gloria a Ben je in Dios. Buena Vista geboren, zeg glorie tot God. E banase den Salinha, na miten nebo vista gloria a Dios. Als je in Salinha bent geboren, zeg glorie tot God. Amiso, gloria a Dios. Alleen maar ik. Pero não importa em qual barrio banase. Het maakt niet uit in welk wijk je bent Outra geboren. bande. Ene douche de outra banda. Zijn er leuke mensen van otra banda hier? Tiene de Suax aqui dentro. Zijn er mensen van Swax? Ai, ai, ai. Santa Maria. Seti. Shonang, nós estamos mais orgulhosos mesmo. Wij zijn heel trots. Zeg, kijk Wilmar. Maar Wilmar dat komt. Tiene de Westpunt aqui dentro. Zijn er mensen hier van Westpunt? Hey, não te importa onde banase. Het maakt niet uit waar je bent geboren. Deus está um plano para você. God had een plan met Ando je. pensei botar aqui não. En daarom ben je E hier. pensei botar you de Deus. En daarom ben je een kind van O God. título de mais alto não está you Coração. Het hoogste titel is niet O Curaçaoenaar. título de mais alto está me you de Deus. Maar het hoogste titel is ik ben een E kind se van tem you God. de Deus aqui dentro, me tem debo. En als de kinderen van God hier zijn, laat me je horen. Chiqui. Está klaar? Zijn we er klaar voor? Romano, feliz tarde. Dios bendiga você. Broers en zusters, God zegen jullie. Agora tem. Zo net. Você ambora tem nummer. Hadden jullie een naam kunnen horen? Eigenlijk is het mijn nummer. Dat is eigenlijk mijn naam. Clifton Henriquez. Ik heet Clifton Henriquez. En nummer chiqui, dan een bijnaam die 5 dias met dat in je 5 anos. De bijnaam Chiki is gewoon een bijnaam die ik had gekregen toen ik 15 jaar oud was. Kijk, dat kan komen. En het bleef plakken tot nu. Kunaat meer een guy chiqui zien dat hij druk. En nu zien ze nog steeds een klein man in de druk. Oké, Romana, we hebben met de wet in cantica. En vandaag heb ik een lied, een nieuw lied. Hoe iglesia aqui a inspirar-me escrever a canção. En dit gemeente heeft mij geïnspireerd om dit lied te schrijven. Die kon. Waarom? Pastor Chesron februari. Want Pastor Chesron in februari portava aan de corda.
Misschien weten jullie dit nog niet. Hij had een boodschap en hij zei, dit is het jaar dat wij Nederland gaan impacteren. Normalmente, mi nota cantante. Normaliter ben ik geen zanger. Pero ma encorajame mes ebiaki. Maar ik bemoedigde mezelf. Mami bin algo no holandês. Om iets te brengen in het Nederlands. Ook al zijn we Curaçaoënaars. Pero nós vivemos na Holanda. Maar we leven in Nederland. Dus ik vraag jullie om mij te zingen. De tekst gaat op de tv-scherm te zien zijn. Oké. Bom, Loli? Ah, no. Eso. Como assim, Cinta? Sta op. Mara para senhor onde comer. Fácil. Aleluya. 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 Oh, aleluya. ¿Saben cómo es el coro? Hebben jullie het chorus begrepen? Lo me queda estimado de na fin de mundo aqui. E se vou decidir outro, lo me tá claro e preparar. Boa menina mundo, pra nos portar salvar. E vai morir na cruz, ai pra nos turcificar. Vamos que corre, Robert. Fácil, fácil. Acompáñame. Mita canta aleluya. Alabamos, adoramos, Señor. Sí, aleluya. Oh, heilig Jezus, u laat mij nooit alleen. U toont mij elke dag hoe groot uw liefde is voor mij. Enige zoon van God, u wil mij als in overvloed. Daarom wil ik u danken voor alles wat u voor mij doet. Wat doe je? Banco in. Aleluya. Sí, aleluya. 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 Ale, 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 aleluya. Aleluya. Un aplauso para el Señor. Een applaus voor ons Heer. Gloria a Dios. Glorie tot God. Ahora, En nu,
Dat is een privilege voor Ami. Het is een voorrecht voor mij. Pasoma, awe proskene en el te bij compagnie. Want vandaag gaat Proskene NL mij bijwonen. Ko undi mi pro me canzone come tribi di canta. Met een van de eerste liederen die ik durfde te zingen. Posanda klaar Ben je klaar voor? Para mí, alle mensen die moeten wat razen. Mi speak Ik blaadje. zet het even weg. Proskene en el, posanda klaar? Proskene NL zijn er klaar voor. Goed. Eso. Malanta por mi sueño y me hinto trepan. Llamando a Cristo tanque pa un día más. Pa mi mamá, mi tata y mi hermano. Mi amigo Nan y también mi enemigo Nan. Ma pídele por favor con arribanos. Pa asombrarnos sin mister de su protección. Guárdanos y cuídanos. La sangre divina cubrinos. Amén, amén, amén. Cubrinos. Well, una kumi piramita papiadi. Una kumi pai mita papiadi. Pasuera viva salvanos. A veces adi en noticia aquí. Ta Dios nos trata amando para nos. Cristo nos redentor. El amor y negros para nos. Mi confianza dada en Jesucristo, yeah. Calma tormenta de balama. El canariba agua. El así agua vía. El alaga bucana. Cana cana. Y también cura lepra. Aleluya. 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 Un aplauso para el Señor. Een applaus voor God. Gloria al Señor. Doe a Cristo Jesús un buen aplauso. Geef Christus je beste applaus. Un aplauso y dice gloria a Dios. En zeg glorie tot God. Aleluya. Ik ben contento com. Ay, ay, ay. Chiqui, otra. Een andere. Nog één. Tem boa notícia, Pablo. Ik heb goede nieuws voor je. Chiqui também preparar para vir outra luna com outra droga. En Chiqui gaat voorbereiden om volgende maand een nieuwe lied te brengen. Pero outra luna nós que volver celebrar nos grande naam. Maar volgende maand weer onze ouderen vieren. In juni hebben we 4 weken lang met de kinderen gevierd. Want we hebben de kinderen
kinderen zijn belangrijk voor ons. Mucho nada importante para nós. Kinderen zijn belangrijk voor ons. Então nós que celebrar com os grandes nan também. Maar we willen ook met onze ouderen vieren. Pero nós vamos celebrar tur simang. Maar we kunnen niet elke week vieren. Os grandes nan nós que doen een bon koos, no? Want we willen de ouderen een goed ding geven. Pero nós tem que fin luna. Dus we moeten het aan het einde van de maand doen. Dus fin die luna die oktober. Dus aan het einde van de maand van El oktober. laatste serviço de serviço speciaal com nós também onder ons grandes. De laatste dienst van oktober zal een speciale dienst zijn waar we onze ouderen gaan eren. Nós tem comida En we zullen Curaçao's eten hebben. Je zou net criollo eten zeggen, dat is ook goed. En we zullen met zuster Rutzella zal ervoor zorgen voor goed eten voor ons in maand november. En laatste luna die november tambe trobe. Het laatste dienst van november weer. Mas nós te agradecido aan ons grandina. Want wij zijn dankbaar aan onze Bij ouderen nos dilanti. die ons voor zijn gegaan. Pa awe nos sta aqui na bote fundeixe para Zodat nós. wij nu hier kunnen zijn. Ze hebben de fundering gelegd. Amen. Amen. Te agradecido na zuster Ligia. Ik ben dankbaar aan zuster Ora Ligia. mi taba mucho jong, mi taba bij su casa. Toen ik jong was, kon ik naar haar huis gaan. Tanto tati ora mi taba bij su casa mi mama sa. En soms ging ik naar haar toe zonder mijn moeder dit Mi dada weet. que de interdia. En ik bleef de hele dag daar. Siguro me que da drumi da mina. En soms ben ik ook blijven slapen. Pero mi tata família com meu papai se que Maar ik had een familie, een gezin waar ik mi que naartoe kon gaan. bendicionea, mi que honrea we En ik wil sombra. haar vandaag eren en zegenen. Ela bendiciona a mim Want e zij mi heeft casa mij e nos família. gezegend. En mijn E nós vrouw. tenhamos Deus danke para zuster Ligia. En wij danken God voor zuster Ligia. E Marcia botambe. En Marcia, jij ook. Laten we ons doen forte applaus. Laten we een Mama sterk stima. applaus geven. Mijn moeder. Mama special para mim. Een speciale moeder voor me. Hey, van alaba Dios. Laten we God prijzen. Staan que alaba Dios un digi. Willen jullie God gaan prijzen? Van sigue alaba Dios un digi mais. Laten we verder gaan. Sim, se botar aqui o coração, o saco de beca digi, mas não vou cinta. Als je Botar o Curaçaoer bom bent, digi. weet je, op dit lied kan je niet zitten. Alabe, alabe, alabe meita, alabe merdia, alabe, alabe, alabe te ora solo, alabe, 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 oh sí, alabe meita, alabe merdia, alabe, alabe, alabe te ora solo. Ay, mira, vos vai para mí, alabe, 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 alabe meita, alabe merdia, alabe, alabe, alabe te ora solo. Si porque mira Dios move, si porque mira Dios botico, alabe, si porque mira Dios botico, alabe, si porque mira Dios move, alabe, alabe te ora solo. Si porque mira Dios botico, alabe, si porque mira Dios move, alabe, si porque mira Dios move, botico, alabe, alabe te ora solo. grazie, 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 meita. Grazie Maria, Grazie, grazie, grazie te ora solo. Grazie, grazie, grazie. Oh sì, oh sì. Grazie meita. Grazie, grazie. Te ora solo ma. Porque mira. Botico. Si porque mira Dios move. Alabe, alabe te ora solo. Porque mira. Botico, alabe. Si porque mira Dios move. Alabe, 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 alabe. Alabe te ora solo ma. Alabe te ora solo. Ay, la que músico le alaba Señor. Hey, no hay mirado, batimos para Señor. Heb je handen zien klappen. Alabe como aplauso. Prijzen met jouw applaus. Hey, mi gusta Gogi. Hey, Misha. Dat vind ik leuk. Mi gusta Gogi. Dale. Mi gusta, bravo, dat is jou. Dat er jij doet. Hey, alabe. La que conga, alabe. Alza bomba, mami. Heb je handen. Alza bomba,
y alabanza, Señor. Bendición tan global. Alzamos más. Oh sí. Alzale away. Alabe misa. Bendición global. Si vos que mire gloria. Si vos que mira. A tu Paquico. Si vos que mira en gloria. Alza vos más. David te dice, si vos que. Paquico. Y yo corazaba aquí de la vida de bocate. Mami se alza vos mami se. Cristo mi que viva we. Santo Espíritu llena mi vida, mi que agrada a mi Dios. Santo Espíritu llena mi vida, pa Cristo mi que viva, mi que viva, mi que viva, mi que agrada a mi Dios. Amo bandunele alabanza, oh sí, oh sí, oh sí. Dios het naar vida. En als God je leven heeft gegeven. Si Dios het naar rosea. Als God je adem heeft gegeven. Si Dios het lantaba we. Als God je heeft laten doen opstaan. Laat me je horen. Hey, alce. For heaven. Bambi se, alce. Laat me de alce. Alce, tu turbo forza, tu turbo ser, Bari para que ritmo cambia, esa aquí es Seúl. Tú eres nanka mira holandés. Esa aquí bota baile, Rumarola como te baile. Ay. Abu basandi yo kersau. Conta baile Seúl. Hoe baile Seúl? Baile. Dansen. No quebra heup, quita que heup, alza Señor, pero no quebra heup, alce, quintirbo corazón, quintirbo ser, baila pavo Dios, alaba por Rey, alce, swaibo mangi, swai, Cocoche, no sabe en su casa, we, vamos a la vez. No sabe en su casa, we, vamos a celebrar. No sabe en su casa, we, vamos a la vez. No sabe en su casa, we, vamos a celebrar. No sabe en su casa, we, a la vez. ¿Qué va bien así, Kinan? No sabe en su casa, we, vamos. No sabe en su casa, we. Alce.
kubabang. Hanse. Vamos Jerry, vou pôr. Muito mais bem botar. Hanse. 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 Oh. Hanse. Hanse. Oh. Hanse. Com turbo força. Com interbo mente. Cubo man. Cubo vida. Com interbo ser. Cubo saber. Alza Señor. Alza Señor, a ver. Alaba Señor. Adora Señor. Ensalza Señor. Agradecer Señor. Alce. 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 Nós sabemos su casa, wey. Nós sabemos su casa, wey. Para nos alabar. Nós sabemos su casa, wey. Para nos celebrar. Nós sabemos su casa, wey. Para nos alabar. Nós sabemos su casa, wey. Para nos celebrar. Nós sabemos su casa, wey. Para nos alabar. Nós sabemos su casa, wey. Para nos celebrar. Nós sabemos su casa, wey. Para nos alabar. Nós sabemos su casa, wey. Para nos celebrar. Celebra Cristo. Vier Christus. Celebra Cristo. Vier Christus. Alza Senhor. En verhef de Heer. E seu inimigo não. En zijn vijanden. Lo plama. Zullen neerdalen. Aleluia. Você aqui tá bom? Weet je wat mooi is? Ora-nos por alça, Senhor. Wanneer wij God kunnen verheffen. Ele disse assim, eu ordo alçar. Want hij zegt wanneer hij verheven wordt, dan haalt hij mensen dicht bij Ora, zich. eu ordo alçar. Wanneer hij verheven wordt, inimigo não tá plama. zullen de vijanden Ora, eu ordo verdwijnen. alçar. Wanneer hij verheven wordt, E ataque na de surpresa tá quando preparar contra o inimigo, né? zullen de aanvallen worden voorbereid tegen je vijanden. Ja, aanvallen worden voorbereid. Onverwachte aanvallen. De vijand die weet niet van waar vandaan die aanval gekomen is. Ze zullen in één richting op jou afkomen, maar terwijl jij hem aanbidt, zullen ze in 7 richtingen moeten vluchten. Dat is de kracht van Jezus. Dat is wanneer wij hem aanbidden. Dus laat me je stem horen. Zeg Jezus. Jezus. Jesus. No estás tibabo. Wij houden van u. No está lavabo. Wij prijzen u. Halleluja, doe gloria. Geef hem glorie. Ja, me quiere. Ik geloof. Me quiere in poder de alabanza. Ik geloof in het kracht van me aanbidding. quiere in de palabra de Jesus. Ik geloof in het woord van Jezus. Me quiere que Dios está haciendo cual es la pizza que lo dat God hace. doet wat hij belooft dat hij Me zal no te me stay wake. Ik moet hem niet kunnen zien. Pero me quiere de mi corazón. Maar ik geloof in mijn hart. Pastor me saco Dios nunca nota falla. Want ik weet dat God faalt nooit. Como tu asiento de presencia de Je mag Dios. zitten in de tegenwoordigheid van God. Me chama dilanti. En ik Nos wil 60-plussers na. En ik wil onze 60-plussers naar voren roepen. E segunda também dilanti recebendo um forte En aplauso. terwijl ze naar voren lopen, klap voor hen. Batibampa na rumara. Contra na. Eer hen. Yes. Nos estimamos na. We houden van jullie. Nos honramos na. En wij eren jullie. Nos agradecemos Deus para bosso. Wij danken God voor jullie. No cansa di Batibampa na. No cansa, mas ainda na ta Blijf silbi. klappen, want ze komen nog. Ainda na de cas. Want ze zijn nog steeds in het huis. Ainda na trape reino di Deus. En ze werken nog steeds voor het koninkrijk van God. E nós que bendicionamos En we willen jullie zegenen vandaag. Nós que bendicionamos. Me quer amar Romang Miruchia. Ik wil zuster Miruchia, Malasia naar voren Pe roepen. ora special para tu nos grande na. Zodat zij voor onze ouderen kan bidden. Tata, me termina bodrono sagrado, Senhor, meu Deus. Llamando por danke para pedir roceia, Senhor, meu Deus. Llamando por danke, Senhor, para nos grande nan, Senhor, meu Deus. Tata, babi sakura, nossa tempo, nossa queda young do Espírito, Senhor, meu Deus. Deus, tata, nossa que, Senhor, young, Senhor, meu Deus. Tata, Senhor, meu Deus, me tá pedindo para todo dia de novo, para cuidar e guardar de nós, Senhor, meu Deus. Tata, Senhor, meu Deus, para todo dia de novo, Senhor, meu Deus, bulaga nos mira quanto você estima nós, Senhor, meu Deus. Tata, Senhor, meu Deus, quando ainda caminha conosco, cana, Senhor, meu Deus, o ablo cane junto com
conosco, Senhor meu Deus. Abra nos delante de nós por trás, Senhor meu Deus. Tata, Senhor meu Deus, lá que nós sentimos todo dia ancrar, abraçado ao Ribo, Senhor meu Deus. Tata, Senhor meu Deus, passou todo dia porque mostra-nos o amor, quanto você estima nós e quanto você mais para nós, Senhor meu Deus. Tata, danke, Senhor meu Deus, para cada dia de roceia que você dá nós, Senhor meu Deus. Muito agradecido, Senhor meu Deus, para o que você está fazendo e vai seguir fazendo em cada um de nossa vida. Em nome de Cristo Jesus. Amém. Amém. E a palavra de Deus avisa. En het woord van God zegt. Mi gente exterior. Mijn buitenste My outward man. Gente exterior por degenerar. Pero. En mijn uiterlijk kan degenereren. Pero Dios te renova mi padeng. Maar God hernieuwt mijn binnenste. Tras dia. Dag en dag opnieuw. Queremi. Geloof me. Po carne tabay atrás. Je vlees, zij zal slechter Kostan ko worden. bataba si antes. Dingen die je vroeger deed, kan je nu niet meer doen. Awor tawak nang hasye. En nu kijken er mensen die het doen. Anto timbiaba pensa ko nunca lo bij pidiendo si por favor of pidiendo si cospavo. En soms denk je nooit zal je mensen vragen om een gunst voor je te doen. Pero basir bi genoeg gente den bobida iting gente kulobin sirbibu den op momento di mister. Maar je hebt genoeg mensen gediend in jouw leven en er zijn genoeg mensen die jou ook zullen dienen. Anto si bo mister algo, no queda sin puntra. En als je iets nodig hebt, vraag dat. Puntra dan gewoon. Vraag het aan hen. Vooral junang. Vooral de kinderen. Si baka ko me kan Kentucky die gewoon bisan. Hindi ko me kan Kentucky wagi. Als je ooit Kentucky wilt eten, zeg ik wil Kentucky eten. Pidi lo bohaya. Vraag en je zal krijgen. Basta di ko monotaya pa sobonda pidi. Weet je waarom je niks krijgt? Want je vraagt nooit. Pero me que encorajabo. Maar ik kan jullie bemoedigen. Mas que no porasi tu rekonan ko bata si antes. Ook al kan je niet alles doen wat je vroeger deed. Dios su plan pa no cambia. Gods plan voor jou is niet veranderd. Het trabalho que ela pone para boasi tem ainda para você. Het werk die je moet doen is er nog. Misai sei seguro. Dat weet ik zeker. Weet je waarom? Als je nota die nada mais para boasi debater aqui. Want als hij niks meer voor je had op aarde, lela tomava machadia. Dan had hij je al genomen. Lela iba casa kaje. Hij zou je thuis hebben gebracht bij hem. Boti trabalho, boti propósito. Maar omdat je een doel hebt, je hebt werk te doen. Pensei bota aqui na. Daarom ben je hier. Het importa com a situação. Het maakt uit hoe de situatie eruit ziet. Isso me tinha propósito. Zeg, ik heb een doel. Dios su llamada para mí aqui da mescos. Het roeping van God of mijn leven is hetzelfde gebleven. Lo me obedecer. Ik zal hem gehoorzamen. E desde minha edade avançar. En tot in mijn oudste leeftijd. Lo me sigue servir. Zal ik hem dienen. Agora, dice palavra peligroso. En nu zeggen een gevaarlijk woord. Ik mag kiezen als je het gaat herhalen, ja of nee. Zeg, Heer, hier ben ik, gebruik mij. Peligroso, het is gevaarlijk. Zeg tegen de Heer, hier ben ik, gebruik mij. Met mijn. Gebruik mij voor uw wil. Obise com melodia, obise use me for your perfect will, oh Lord. Usa-me para a vontade, Senhor. Me nota de mim mesmo, me nota de mim mesmo. Mi vida tá de bom, mi vida tá de bom. Me quero usar-me para a vontade, Senhor. E se eu me amasse, me nota de mim mesmo, me nota de mim mesmo. Mi vida tá de bom. Mi vida tá de bom. Quero usar-me. Quero usar-me para vontade, Senhor. Não ajude, me nota de mim mesmo. Me nota de mim mesmo. Mi vida tá de bom. Quero usar-me para vontade, Senhor. Então nós temos pariente de novo para proscuneio também. Dando um forte aplauso. Aleluia. Aleluia. Deus bendicionamos, estamos bij Sita. God zegen jullie mogen gaan zitten. Stil pari cantante novo para proscuneio. Een paar nieuwe zangers, zangeressen voor proscuneio. Voor die outra luna. Misschien volgende maand. En ora si bishikaba. En wanneer dit voorbij is. Os grandi nang. De ouderen.
Nós também temos mesa para você na cafeteria. We hebben een tafel voor jullie voorbereid in de cafetaria. Para você na cinta. Zodat jullie kunnen desfrutar zitten junto conosco. en met ons kan genieten. Me chama adelante nosso irmão Roland. En ik wil onze broeder Roland naar voren roepen. Laten we ons receber. Laten we hem ontvangen. Um 60 plus. Hij is ook een 60-plusser. Een eerbare. Deus bendiga cada uno. God zegen jullie allemaal. 60-plusser of no 60-plusser, né? 60-plussers of niet 60-plussers. Deus bendiga cada uno. God zegen jullie allemaal. Contento we tarde que nós podemos em casa de Deus. Ik ben blij dat we vanmiddag weer in het huis van God kunnen zijn. Alle jongeren. Net zoals ik ook jong ben. Deus bendiga cada uno. God zegen jullie allemaal. En degene die ons ook thuis volgt, God zegen jullie. Agradecemos pastor Jasron, pastor Juraima. Ik dank onze voorgangers, pastor Jasron, pastor Juraima. Na confiar-me a tarde como por bendicionar inglês com palavra. Dat ze mij hebben vertrouwd om de gemeente te zegenen met een woord. Para mim é honor para delante de tour Voor mij is het een voorrecht om hier voor te staan. Confio Deus que palavra que vou receber a tarde. En ik vertrouw op God het woord dat je vandaag ontvangt. Lo animavo. Het zal je bemoedigen. Lo inspiravo. Het zal je inspireren. Para seguir delante. Zodat je naar voren blijft gaan. Então, met um tema a tarde. En ik heb een thema vandaag. Caminho de Deus ponemi. Waar God me heeft gezet. Lo me bendicionar. Daar zal ik gezegend zijn. Lo me prosperar. Ik zal voorspoeden. Lo vai me bom. Het zal goed met mij gaan. Lo vai me bom aqui. Het zal goed met mij gaan in dit land. Lo vai nos bom aqui. Het zal goed met ons gaan in deze land. Abota sei? Geloof je dit? Abota que Deus aponebo aqui. Geloof het in het land waar God je heeft gezet. Tapabo prosperar. Het is zodat je kan voorspoeden. Tapabo vai delante. Zodat je vooruit kunt gaan. Agora tem pergunta. Nou, er is een vraag. Kiko botasi. Wat doe je? Se botou pouco secura. Als je droogte ervaart. Kiko botasi. Wat doe je? Botinha promessa. Als je een belofte hebt. Anto botou pouco contrali. En je ervaart het tegenovergestelde. Kiko botasi. Wat doe je dan? Laten we lezen Galaten 3:29. We gaan naar Galaten 3:29. Botinha promessa de Deus. Je hebt een belofte van God. Anto botinha quase algo também. En je moet ook iets doen. Den Galaten 3, escrevi no versículo 29. Na primeiro lugar, se você pertencer a Cristo, você é descendente de Abraham e tem benefício de promessa que Deus fez a Abraham. Het zegt bij vers 29 van Galaten 3. En als jullie van Christus zijn jullie kinderen van Abraham. Daarom erven jullie zijn belofte. Zo is de belofte die God vroeger aan Abraham deed, nu ook voor jullie. Se nós pertencemos a Cristo, dus als wij tot Christus behoren, nós está descendiente de Abraham. Dan zijn we kinderen van Abraham. Na papimento, né? Carbon de corsão, uma bingo vital papimento. Nou, in het papiment, ik carbon de corsão, pastor Jasron, aí fitami bem, Dus pastor Jasron heeft me uit Curaçao uitgenodigd. Directamente voor de corsão, mita. Ik ben direct uit Curaçao. Então, no papimento, eu também sou assim, descendente de Abraham. En in het papiment zegt je als je een vertale maneira wat je. Als je een kind bent van Abraham. Então, botin benefício. Dan heb je ook alle voordelen. Die promessa que Deus fez a Abraham. Van de beloftes die God aan Abraham heeft gedaan. Amen. Amen. Que men die tiende que pertenecem a Cristo que nada. Er zijn mensen die hier tot Christus behoren. Então, kita sucede com nós hoje. Dus wat gebeurt dan met ons? Nós tem benefício. Wij hebben de voordelen. Die toer promessa que Deus fez a Abraham. Van alle beloftes die God aan Abraham heeft gedaan. Amen. Amen. Deus permitiu bendicionar Abraham. God heeft beloofd dat hij Abraham zal zegenen. Hij zei dat hij zou vermenigvuldigen, dat hij een groot volk zou zijn. Hij heeft hem sterren laten zien en hij heeft tegen hem gezegd, tel ze. En hij zei, kijk naar het zand, zoveel zal je ook gezegend zijn. Amen.
Pero kung tatawor si botopa net contrali awor. Het vraag is nu, als je nu het tegenovergestelde ervaart. Botopa ku secura. Je hebt droogte. Or botopa ku secura de movida. Als je droogte in je leven ervaart. Secura den seno ng familiar. Droogte in gezin, in je gezin, in je familie. Secura den vida espiritual. Droogte in je geestelijke leven. Espera e promessa ainda. Dan blijf je nog hopen op het belofte van God. Secura de iglesia. Droogte in de kerk. Bota queda ainda confia Dios. Vertrouw je God nog steeds? Amen. Amen. Nos te queda confia Dios ainda. Blijven we God nog steeds vertrouwen? Laga nos banwag den Genesis 26. We gaan naar Genesis 26. Kiko nos tin kuhasi ora ko nos topa ku secura. Wat moeten we doen als we droogte hebben? Lees por me 6 versículo dan. We lezen Genesis 26 vers 1 tot en met 6. En het zegt: op een keer was er hongersnood in het land. Dat was een andere hongersnood dan de hongersnood die er geweest was in de tijd van Abraham. Isaac trok naar Abimelech en Gerar. Abimelech was de koning van de Filistijnen. De Heer kwam naar Isaac toe en zei: ga niet naar Egypte, maar blijf in het land dat ik je noem. Blijf als vreemdeling hier in Gerar wonen. Ik zal hier met je zijn. Ik zal hier goed voor je zijn. Want ik zal al deze landen aan jou en aan je familie na jou geven. Ik zal mij houden aan de eed die ik aan je vader Abraham had gezworen. Ik zal je familie na jou net zo ontelbaar maken als de sterren aan de hemel. En ik zal al deze landen aan jouw familie geven. En door jouw zoon zullen alle mensen van de aarde gezegend worden, omdat Abraham mij gehoorzaam is geweest en mij heeft gediend. Hij heeft zich gehouden aan al mijn bevelen en wetten. Dus bleef Isaac in Gerar wonen. Toen de mannen daar hem naar zijn vrouw vroegen... Oh, dat is iets anders. Dat is 6. Oké, dus lezen in probeer 6 versículo dan. Dus we lezen de eerste 6 versen. Mosta miraku atrobe hamber arena. En hier kunnen we zien dat er weer hongersnood was. Als iets zich herhaalt, wat zal je doen? Dus als er droogte komt en het blijft komen, wat doe je dan? Isaac. En Isaac. Het naam Isaac betekent vreugde. Amen. Anto Isaac a encontraku secura. En Isaac had droogte. Anto quer abandonar a terra Gerar. En hij wilde weg van Gerar. Anto Dios dijo no vai Egipto. En God zei tegen hem: ga niet naar Egypte. Awe Dios que bisabu ora ku botopa ku secura. Vandaag wil God tegen je zeggen: als je droogte ervaart, no vai Egipto. Ga niet naar Egypte. Christianen ora ku nantopa ku secura. Christenen, als ze droogte zien hebben, maar wabibianan das koe be camina fácil. Ze gaan vaak naar de makkelijke weg. Wabibia ora ku secura presenta. Als droogte zich voordoet, nós das koe be camina fácil of no? Gaan we vaak zoeken we een makkelijke uitweg. Nós buscamos outro caminho babai. We zoeken een ander weg om naartoe te gaan. Isaac também. Isaac ook. Então, tem uma visão babai. En in zijn beweging om daar naartoe te gaan, ontmoette hij God. Então Deus digo né? En God zei tegen hem: no vai. Ga niet naar Egypto. Ga niet naar Egypte. Ik zal je een land laten zien waar naartoe je moet gaan. In feite is er nergens waar hij naartoe moet. Hij moest daar blijven. Hij moest in het land van droogte blijven. Wat zien we dan nu in Isaac? Wat zien we in Isaac? Obediencia. Gehoorzaamheid. Als je God gehoorzaamt, dan kan God zijn plan met jouw leven uitvoeren. Jouw gehoorzaamheid doet de deuren van zegeningen open. Jouw gehoorzaamheid opent de deuren zodat je vooruit kunt gaan. Dus wees niet ongehoorzaam als je droogte ervaart.
Vaak als we droogte hebben, zeggen we, waar is God gebleven? Maar hij is er nog. Maar je moet zijn plan die hij in die moment heeft begrijpen. Amen. Amen. Dus Dus wanneer wij droogte ervaren, zeg tegen God, dankjewel voor de droogte. Want daar worden we getraind en gevormd om door te gaan. Weet je kan de sterke punten zien van Isaac, maar hij had ook zwakke punten. En zijn zwakke punten kan je zien bij vers 7, 8 en 9. Want hij zei dat Rebecca, dat zij haar zus was. Hebben we ook allemaal onze sterke punten. Maar soms door omstandigheden komen onze zwakke punten naar voren. Amen. Amen. Of no? Of niet? We hebben allemaal onze sterke kanten. Maar als situaties zich voordoen, komen ook onze zwakke punten naar voren. En je kon Isaacs sterke punten zien. Maar hij had een zwakte. En hij zei dat Rebecca, dat zij zijn zus was. Weet je, omdat hij bang was, heeft hij dat gezegd. Zijn vader deed dat ook door angst. Omdat Rebecca zo mooi was. En hij was bang dat zij hem gingen doden door middel van Rebecca. Amen. Dado momento Abimelech. En op een gegeven moment Abimelech, de koning Abimelech, ging even rondkijken in zijn paleis. En hij zag hoe Isaac genoot van zijn vrouw. In het plek waar God je heeft gezet. Als je een man of vrouw hebt, mag je van hem of haar genieten. Maar het moet wel van God zijn. Want hij genoot van zijn ding. Vaak liegen we door angst. En dit was een zwakke punt van Isaac. We hebben ook al zwakheden. Maar God helpt ons. Weet je wat de psalmist heeft gezegd? Wanneer ik angst ervaar, zal ik op God vertrouwen. Weet je, angst valt ons allemaal aan. Weet je, de persoon die hier voor je ziet staat is vol met angst. Maar ik vertrouw op God. En wanneer ik angsten heb, moet ik leren God te vertrouwen. Dat is je sleutel om angst te kunnen overwinnen. Amen. We hebben zelf een lied die we zingen. Romeinen 8 vers 15. Het zegt, wij zijn geen slaven van angst. Want het geest van God heeft ons bevrijd. Amen. Amen. Maar we gaan kijken naar wat Isaac heeft gedaan. Bij vers 12. Isaac assembra den e país aya ela cosecha chembia mas tanto com lo qual que ela sembra para soma Deus tabata bendicione. Ja, Genesis 26 vers 12. En Isaac zaaide in dat land. Dat jaar oogste hij 100 keer zoveel als hij gezaaid had, want de Heer was goed voor hem. Ora nos obedece Dios. Wanneer wij God gehoorzamen, nos sembra en we zaaien, Dios também multiplicar esse minha. Zal God de zaad laten vermenigvuldigen. E Yahweh prometa. De sleutel is, começar na obediência. We moeten gehoorzamen. Ante ora que você sembra você minha. En wanneer je zaad zaait, Dios também assim chembia mais tanto. Zal God het 100 keer zoveel maken. Que mendi
Botamira Isaac a obedecer, ora dat in secura. Dus je kan zien, Isaac gehoorzaamde toen er droogte was. Después eta bij sembra. En hij zaaide. En tot Dios te multiplicar. En God vermenigvuldigt. En het zegt bij vers 13, hij werd rijker en rijker, totdat hij heel erg rijk was geworden. Cada dia. Elke dag. Dios talaga bu avançar. God laat je vooruit gaan. Mijn media situatie si bosinha obedecer Dios. Ter midden van de situatie, als jij leert God gehoorzamen, het zal beter met je gaan. Je zal vooruit gaan. Want dat is Gods plan voor jou. Amen. Amen. We gaan verder bij vers 14. Want we kunnen zien hoeveel dingen Isaac heeft gedaan. Het zegt bij vers 14, hij had zoveel schapen, geiten en koeien en zoveel slaven dat de Filistijnen jaloers op hem werden. Ze gooiden de waterputten dicht die vroeger door de knechten van Abraham waren gegraven. En Abimelech zei tegen Isaac, ga hier weg, want je bent veel machtiger geworden dan wij. Bomira e postnan kusutata akoba. Hier kan je zien de waterputten die zijn vader had gegraven. Nu gaat hij die allemaal openmaken. Obediencia. Gehoorzaamheid. Perseverada. Moet je ook leren volharden. Obediencia. In jouw gehoorzaamheid is er een sleutel zodat je kunt volharden. En we gaan verder. Het zegt, toen vertrok Isaac daar met iedereen die bij hem hoorde. En hij ging in het dal van Gerar wonen. Daar groef hij de waterputten weer op die in de tijd van zijn vader Abraham waren gegraven en die na Abrahams dood door de Filistijnen waren dichtgegooid. Hij gaf die putten weer de namen die zijn vader eraan had gegeven. Daarna groeven de knechten van Isaac in het dal en vonden daar een bron met stromend water. Maar de herders van Gerar maakten ruzie met de herders van Isaac en zeiden... Dus het eerste waterput die hij had gegraven, wat had hij ontmoet? Hij kreeg ruzie. Hij heeft de waterput de naam ruzie gegeven. Dus het eerste waterput noemde hij ruzie en hij ging naar een andere. En hij zei bij vers 21, toen ze een andere waterput groeven, ontstond daar ook ruzie over. Daarom noemde hij die put Sitna, betekent vijandschap. Dus hij had vijandschap. Ik ben naar Curaçao gekomen. Hij had daar opties. Dus hij kon niet verder. Opposition. Dus hij had oppositie. Dus hij kon niet verder gaan. Eerste waterput. Er was een ruzie. Tweede waterput. Oppositie. Pero perseverancia. Maar volharding. Als je volhardt, dan haal je alles even terzijde. Je moet alles een beetje aan het zijkant leggen als je volhardt. Mensen die volharden, halen even de ruzie weg. Mensen die volharden, halen oppositie even terzijde. En dan ga je bij de derde put. En het staat bij vers 22. Hij vertrok daar weer en groef een andere put. Daarover ontstond geen ruzie. Daarom noemde hij die put Rehoboth. Betekent ruimte. Want hij heeft het put ruimte genoemd. En wanneer je volhardt, haal je dingen even aan de kant. En als je ruzie hebt ontmoet, haal je dat aan de kant. Met oppositie ervaren je aan de kant gehaald. En je komt bij ruimte. Het is tijd om naar ruimte te komen. Maar je zal hier niet komen als je niet leert om te volharden. Amen. Amen.
Nos que llega no espacio. Willen bij ruimte komen? Nos tato pa que seinang. We zullen deze dingen ontmoeten. Pero nos tinko lagan an descurajanos. Maar we moeten ons niet laten ontmoedigen. Nos tinko bay na espacio pa so madenge país We que moeten naar Dios ruimte ta toe. ponemi pa meeting espacio. Want in dit land heeft God mij hier gezegd om ruimte te hebben. Amen. Amen. Amigo abo Dios ta bay expandes nos territorio. God gaat ons het territorium laten groeien. Pero ora ko nos topa ku pleito, ku nos topa ku opposition. Hindi ta Maar contra wanneer di wij bo. ruzie krijgen, oppositie krijgen, mensen zijn tegen je. In feite ta yuda nan ta yudabu. In feite helpen ze jou Pa boyega bometa. om naar jouw doel te komen. Amen. Amen. In feite nan ta base ta yudando nos. Ze helpen ons. Pasoma nos ta bay persevera. Want zo gaan we volharden. Of no? Amen. Amen. Espacio nos ta bay crea. We gaan ruimte creëren. Door die alakos ng manda. Door dingen aan de kant te zetten. Laga nos bangun tigimas. We gaan verder lezen. Edi 4 kos ku Isaac as dinge país. De vierde ding die Isaac in dat land heeft gedaan. Anto nos tambe tin ku asinang. En dat moeten wij ook doen. Lesen tigimas. En het zegt, nu heeft de Heer ons ruimte gegeven. Nu kunnen we met al onze mensen en al onze vee in dit land wonen. En hij reisde vandaar naar Beersheba. Die nacht kwam de Heer naar hem toe en zei, ik ben de God van je vader Abraham. Wees niet bang, want ik ben met je. Ik zal goed voor je zijn en ik zal je familie erg groot maken, omdat ik dat heb beloofd aan mijn dienaar Abraham. Toen bouwde Isaac daar een altaar waar hij de Heer aanbad. Amen. Hij zette er zijn tenten op en zijn knechten groeven er een waterput. Kikalasi. Wat heeft hij gedaan? Después que Dios adone espacio. Wanneer God hem ruimte had gegeven, Dios aparece na je. God kwam naar hem toe. Agora que tabe assim. Wat gaat hij nu doen? Tabe bouw altar. Hij gaat een altaar bouwen. Pa adorar su Dios. Om zijn God te aanbidden. Den e país que Dios apone nos. In het land waar God hem heeft gezet. Den e país que Dios apone nos. In het land waar God ons heeft gezet. Nós necessitamos lugar para nos buscar Dios su presencia. Moeten we een plek hebben zodat wij de tegenwoordigheid van God kunnen opzoeken. Amen. Amen. Tem lugar aqui. In dit nós land necessitamos caminho para buscar Deus su presencia. Hebben we een plek nodig waar we Gods tegenwoordigheid kunnen zoeken. Amen. Wat een altaar? Heb je een altaar? Posa su tata Abraham. Weet je zijn vader Abraham? Que tata que abai ela bouw altaar. Overal waar hij ging heeft hij een altaar gebouwd. Petuma tempo com Deus. Om tijd te nemen met God. Para agradecer Deus. Om God te danken. Impossível que Deus do nabo espaço para crescer. Het is onmogelijk dat God je ruimte geeft om te groeien. Es impossível se Deus do nabo espaço para avançar em vida. Het is onmogelijk dat God je ruimte geeft zodat je vooruit kunt gaan in je leven. Então não tem momento para dar glória e agradecimento. En je neemt de tijd niet om hem glorie te geven en om dankbaar te zijn. Amen. Amen. Nós precisamos momento aí. We moeten die tijd hebben. Para nós reconhecer que tá motivo de Deus Want wij e tá erkennen, bem te prosperar. Wij erkennen dat wij voorspoeden door God. Amen. Amen. Para nós vai bom. Want het gaat goed met ons. Para nós assim perseverar. Want we hebben geleerd hoe we moeten volharden. Nós assim confia Deus em situações. We hebben God leren vertrouwen in situaties. Lees pida mais. En we gaan verder lezen. En het zegt: Abimelech kwam vanuit Gerar naar hem toe met zijn vriend Ahuzat en zijn legeraanvoerder Pichol. Isaac zei tegen hen: waarom komen jullie naar mij toe? Jullie haten me toch? Jullie hadden mij toch weggestuurd? Ze zeiden: we hebben duidelijk gezien dat de Heer met je is. Laten we daarom samen een eed zweren. Laten we met elkaar een verbond sluiten dat je ons geen kwaad zal doen. Want wij hebben jou ook geen kwaad gedaan. We zijn alleen maar goed voor je geweest en hebben je in vrede laten vertrekken. En het is duidelijk dat de Heer goed voor jou is. Toen maakte hij een verbondsmaaltijd voor hen klaar en ze aten en dronken. De volgende dag stonden ze vroeg op en zwoeren elkaar de eed. Toen bracht Isaac hen een eind op de weg en ze vertrokken in vrede. Amen. Después, vou também estudar 5 stappen que tá assim. En hier zie je een vijfde stap. Que pode assim? Wat doe je? Ku ora, ku ehende nang, ku ta kontrabo, awor ku namira ku, bota avançar. Wanneer je vijanden naar je toe komen en ze zien dat je voorspoedt.
Lobabisa wa kita mi oportunidad ando. Zal je zeggen, dit is nu mijn tijd? Kilo bisa. Wat zou je En dan zeggen? ko ta contra bo. Mensen die tegen jou zijn. Ahorita mira como Dios ta tratavo. Ze zien hoe goed God voor je is. Dan mira como ta prospera. Ze zien hoe je voorspoedt. Baka pa di trabo altar Je hebt ook nog een altaar gebouwd. Maneiro está assim. Nossa cabeça igreja, lá me disse assim, mas cabeça de igreja. We zeggen, we zijn net uit de kerk gekomen. Igreja estava tremendo, os bichos estava tremendo. Het was een gezegende dienst. Het was een goede boodschap. Antota ti wende com assim me daño. En er is iemand die mij kwaad had gedaan. Anto hoita bin seca mi. En nu komt hij naar me toe. Hey, hoita bin seca mi. En nu komt hij naar mij toe. Auto costa bolto pa ding. En gaat alles nu omschrijven in je binnen? Wat ga je nu doen? Zijn we er nog? Ben je met me? Oportunidad. Zeg je, het is nu mijn mogelijkheid? No, hindi na ko ta adorar Dios. Nee, mensen die God aanbidden. Nos llama vredestichter. Ja, we zijn vredestichters. Of no? Of niet? Isaac asera paz. Isaac had vrede met hen gesloten. Ora que hindi nang ta contra bo. Wanneer mensen tegen jou zijn. Hindi nang ko tabo malu. Mensen behandelen je slecht. Un dia Dios lo manda turi bogaminda. En een dag gaat God hun allemaal naar je toe sturen. Test bo amor. Om je liefde te testen, te beproeven. Test bo fe. Om je geloof te beproeven. En wat zal je dan doen? Isaac. En no perde pagana. Hij perde tempo. Hij heeft het meteen gedaan. Ela direito fiesta. Hij had een feest voorbereid. Ela celebrar kunang. En heeft met hen gevierd. Zero impacto kunang. Hij heeft een verbond met hen gesloten. En hij liet hen met vrede weggaan. Romana nos mesdaine di paz. We moeten mensen zijn van vrede. No questionar ninguém. Dus bevraag niemand niet. No toma revanche. En no toma revanche. Wat mijn turno. Zeg, dit is niet mijn kans nu. Tabo turno pa hasi bom. Het is jouw kans nu om goed te doen. Tami momento pa mi volte cos na mi favor. En het is jouw moment om dingen om te laten draaien. No stay. Ben je er nog? Dale gloria a Dios. Zeg glorie tot God. Pasine te sakin nante yabi nango Dios ta duna nos. Dit zijn de sleutels die God aan ons geeft. Pa nos mo avançar in vida. Zodat wij kunnen voorspoeden in het leven. Wanneer wij droogte ervaren. Wat zullen we doen? Persevera. Volharden. Wanneer we in een land zijn van droogte. We zullen zaaien. Amen. Amen. We zaaien, zodat we kunnen oogsten. Amen. Want God is een God die zaad geeft aan de zaaier. Je moet iets doen in dit land zodat je kan verspoeden. Isaac alaga bom exemplo para abo e ami para nós cada uno. En Isaac was een goede voorbeeld voor ons allemaal. Ora que nós praticar cos nang aqui. Wanneer we deze dingen doen, nós lo mira gloria de Dios. Zullen wij het glorie van God zien. Amen. Amen. Que Deus bendiga cada para nós vamos celebrar. Dat God jullie allemaal zegenen zodat we kunnen vieren. Thank you, Roland. La que nos dê a palavra, la que nos dê forte aplauso. Laten we het woord een sterk applaus geven. Bendicionado, Als je Dios gezegend forte aplauso. Geef God een applaus. Ata nos tenha mabu danki. Vader, we danken u. Nos lo empuja. Dat we nos lo puxa. dat zullen duwen. Tur problema. Alle problemen. Tur contratiempo. Alle tegenslagen, oppositie. Nos lo puxa nan. We duwen ze. Perseverar. En we zullen volharden. Para nos alcançar. Zodat wij, lo qual va predestinados para alcançar. Wat u voor ons voorbereid heeft, kan bereiken. Dice, Señor, lo me puxa. Zeg, Heer, ik zal duwen. Dice, maneira bota querer. Dice, zeg zoals je Señor, lo me gelooft. puxa. Zeg, Heer, ik zal duwen. Lo me perseverar. En ik zal volharden. In toda circunstância. In alle situaties. E lo me mira bo gloria. En ik zal uw glorie zien. Riba mi vida. Over mijn leven. Isso aqui me te declarar. Dit verklaar ik. Riba mi mes vida. Over mijn leven. In nome de Jesus. In de naam van Jezus. Amen. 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 Amen.
Declaracos bom ribo bomens bida roman. Verklaar goede dingen over je leven. Declarar a palavra de Dios ribo bida, met dat Verklaar het woord van God over je leven. Tremendo, maar sossegado em presença de Deus. Ik had kunnen rusten in de tegenwoordigheid van God. Pai, palavra para você sossegar em je. Had je een woord gekregen om hierin te rusten? Palavra que você vai cascuneer. Is er een woord dat je mee naar huis kunt gaan? Deus dank je per palavra. Dank God voor het woord. Tem momento tempo disso, Deus Neem dank. tijd en dank God. Dank je, Jesus. Dank je, Senhor. Amen. Romanang, ik wil Shaira naar voren roepen. Zodat zij de aankondiging kan doen. God zegen, broeders en zusters. Ik ga bidden voor de tienden en de offers. Dus voor degenen die dat nog niet hebben gebracht, jullie kunnen dat nu doen. Want ik ga nu voor de tienden en de offers bidden. Tata Santo, me te agradecemos, mi Dios, me te traes nos ofrenda y nos diezmo delante de tu presencia, oh Tata. Oh mi Dios, mañana nos escucha audio, mi Dios. Nos de periodo en que nos puede experienciar segura, oh Tata. Nos foco lo que deriva abo, mi Dios. Nos queda fija nos vista arriba abo, mi Dios. Y nos saco abo lo multiplicar para nos, oh mi Dios. Nos saco abo ta nos proveedor. Abo sempre da sorro para nos, oh Tata. Pensei audio, mi Dios. Nos agradecemos, mi Dios, por temporada nang de segura, pero também nos agradecemos, mi Dios, por temporada nang de prosperidade que está na caminho, meu Deus, temporada de multiplicação, meu Deus. Nós te agradecemos, Tata, para a bendição que está na caminho. Dank je, meu Deus, in nome de Christus Jesus. Amen. Zijn er mensen die ons vandaag voor het eerst bezoeken? Ik wil even de handen zien, degenen die ons vandaag voor het eerst bezoeken. Welkom, zijn er hier beneden nog mensen? Welkom in het huis van God, welkom in House of Worship Hollanda. We zijn zeker een huis van aanbidding, maar zoals jullie vandaag hebben gezien, zijn we ook een huis van gezelligheid en van sfeer. Dus we zijn heel blij dat jullie vandaag zijn gekomen en we hopen ook dat jullie vaker hier aanwezig zullen zijn. Zijn er mensen die de komende week jarig zullen zijn of de afgelopen week jarig zijn geweest of iemand die toevallig vandaag jarig is? Zijn er nog andere mensen? Ja, ik wil jullie vragen om even naar voren te komen. Ik zie daarboven ook nog iemand. Nou, ik wil jullie alvast feliciteren. Ik wil jullie ook heel veel, eigenlijk het beste toewensen voor het nieuwe levensjaar. Dat jullie mogen blijven groeien in God en dat jullie op zijn pad mogen blijven wandelen. En ik wil zuster Sabita vragen of zij voor hun kan gaan bidden. Vader God, we brengen vandaag al onze broers en zusters voor uw troon, o Heer. En wij danken u voor uw genade. Dank u, Heer, dat u hen een nieuw jaar van leven had gegeven. We danken u dat u hen zal blijven voorspoeden. Dat ze in uw plan en doel zullen blijven lopen, o Heer. En dat u met hen zal zijn elke dagen van hun leven. We danken u, Heer, dat terwijl zij u gehoorzamen, u hen doet voorspoeden, o Heer. Ook al als ze droogte ervaren, zullen zij blij en vreugdevol zijn in u, o Heer. Dit vragen we allemaal in de naam van Jezus Christus. Amen. Amen. Ja, nogmaals genieten van jullie verjaardag. En we vinden het nooit erg om een stukje taart te krijgen. Nou, ik ga heel kort nog een paar aankondigingen met jullie meedelen. Voor de rest van de aankondigingen wil ik jullie bemoedigen om de app van House of Worship Hollanda in de gaten te houden. Want alle activiteiten die wij hebben binnen de kerk, die worden allemaal gestuurd en gedeeld via het telefoonnummer van de kerk. Dus hou die vooral in de gaten. Voor nu wil ik met jullie vooral mededelen de bootcamp die wij hebben, Boas Bootcamp, voor alle jongeren van de leeftijd tussen 11 en 17 jaar. Dat zal dus plaatsvinden van 28 oktober tot en met 1 november. Dus voor alle jongeren die daaraan deel willen nemen, dan wil ik de ouders vragen om de jongeren daarvoor in te schrijven. Vandaag is de laatste dag om jouw kind daarvoor in te schrijven. Dus als jouw kind daaraan wil deelnemen, dan wil ik de ouders bemoedigen om vandaag dat inschrijfformulier in te leveren, zodat jouw kind dat niet gaat missen. Het wordt echt hartstikke leuk. En voor degenen die daarvoor willen geven,
dat is hartstikke welkom, want het wordt een gezellige week voor alle jongeren. Dus als jij als je iets op je hart voelt om daarvoor te geven, dan is dat zeker welkom. Verder hebben wij volgende week zondag onze eredienst. En ja, eigenlijk de rest van de aankondigingen zijn gewoon precies hetzelfde zoals elke week. Dus hou de app in de gaten voor de aankondigingen die er vandaag niet zijn benoemd, maar die er wel zijn. Het nummer van de kerk is 0613195498. Dit waren dus de aankondigingen. Geniet van de gezelligheid straks. Dank je, Shaira. Dankjewel, Shaira. We staan met die lanti Solimar, Rodi. En we roepen Solimar en Rodi naar voren. Naomi. En dan we bendicionaren. En we gaan hen zegenen. Solimar, com sua família. Solimar en zijn gezin. Da parte de House of Worship algum ano. Ze zijn nu al een paar jaren deel van House of Nanta Worship. biba na Almere. Maar ze wonen in Almere. Nanta corremia aqui na já domingo. En ze rijden elke zondag hier naartoe. Depois tique mais menos. En dan soms ietsjes minder. Confiando Deus para um cas, para um bai bandi na cas. En ze vertrouwen God dat ze een huis kunnen krijgen. Pero na que da bem hope ai. Maar ze zijn heel lang hier blijven. Pero agora na um cas na Almere para um bai nós que bendicionaram. Maar nu hebben ze een gemeente gevonden in Almere. En we gaan ze zegenen. E me eu conheço Solimar conhece meu pai, eu sempre digo bisa, no? Solimar kent mij al heel lang. Feitje aqui. Van kleins af. Antonanta parte de casa aqui. En ze zijn deel van dit huis. E ela bisa, corda bisa, kunang lobing. Visitar aturat que me bostang mira na spanta. En zij onthoudt, ze komen soms ook even bezoeken. Na hallo sige bing persoon aan de parte de House of Worship. Ze zullen blijven komen, ze zijn ook deel van House of Worship. Dus we willen ze zegenen. Tata nós chamamos danki para Solimar, danki para Rodi, danki para Naomi. Tata danki Senhor que bota mira na fieldade. Tata que não importa Senhor a distância, não importa o obstáculo não Senhor que ela experienciar com sua saúde durante anos não, oh meu Deus. Tata ela sigue perseverar e tata danki para boa fieldade riba na vida. Riba ng kas, kung nunca nalo falta de nada, oh meu Deus. Tata danki, Senhor, que te ora ta si dolo, pero abo, Senhor, ayama nang pa uma etapa novo, oh meu Deus. Tata ko bohab porta pa kas, Senhor, cerca de ng kas. Tata nos ta manda nang inana, oh meu Deus, nos ta bendisyonan ng kulobay ng bong, oh Senhor. Tata ko tulo kwal ko ba ekipanang pe akinanang, oh meu Deus. Tata ko nalo bay, Senhor, i-executar. Elo qual ku aba pone riba ng coração. E amada, Senhor, ku aba duna ng Senhor, que saki, Senhor, lo aumentai bira mas. Tatamita bendicionanang ku turbo bondad, ng turbo maravilla ng Senhor, tulo qual, Senhor, aba preparanan, Senhor, panang nalo alcanzanan, oh meu Deus. Tata sigiwak ng kuwo di carinho, oh meu Deus. Companhana e guarda dinang. E tata danki, Senhor, que nos porta contento, que nos porta para parte de nang crescimento, que nos porta sembra de nang vida. Tata danki, Senhor, que não vai confundir-se fuerte, firme, oh meu Deus, para não prosseguir bom opribaje. Tata me ta yamabo danki para nang, de nome de Jesus. Amém. Amém. Amen. E aqui rato você bendicionar. En later kunnen jullie hen zegenen. En we gaan de dienst sluiten. Team de alabanza, we staan erbij met een com canção alegre. Aanbiddingsteam, kom je naar voren zodat we met een lied kunnen sluiten. Kunnen jullie opstaan? Precies 1 minuut. En 1 minuut. Ten man je in de bandibos, zit mucho in de grande joven. Hou het hand van de persoon naast je vast. Ten man je in de connecta con in de rapidamente. Houd iemands hand vast.
Y declara una palabra de bendición y bendición. En verklaar een woord van zegen over Rápido, hun rápido. leven. Una palabra Snel. fe deep de un corazón. Snel, een woord van diepste van je Een hart. palabra de bendición. Een woord Verklaar van een woord van zegen. zegen over zijn leven. Vanuit het diepst van je hart. Proclameer. Verklaar Is een het. links, is een rechts. Voor degene die links van je staat en ook rechts van je. Papia bom, papia bida. Spreek leven. Bise justo koslo baie bom. Zeg tegen de rechtvaardige dat het goed met ons zal gaan. Bise koslo baie bom. Zeg het zal goed met je gaan. Bise koslo baie bom. Het zeg het zal goed met je gaan. Bise umiamas koslo baie bom. Zeg het nog een keer, het zal goed met je gaan. Wake de sukara bise Kijk koslo helemaal waar baie in bom. hun gezicht en zeg het zal goed met je gaan. Maar bise botra staan Heb be. het ook Bise tegen de botra persoon staan achter je be. gezegd, zeg Koslo tegen baie hem. bom. Het zal goed met je gaan. Lobo come die fruta. Je zal eten Die van de bomanen. vruchten van je handen. Laten we salsa nos manen. Laten we onze handen verheffen. Señor Dios, met de bendicionado pueblo. De Heere zegene u en behoede u. De Heere doet zijn aangezicht over u lichten en zij u genadig. De Heere verheffen zijn aangezicht over u en geven u zijn vrede, zijn shalom. Wees gezegend in Jezus' naam en we zeggen allemaal samen, amen, amen. Luister goed. Doe naar Christus een applaus. Geef Jezus een applaus. Nós lagamos grande na baina mesa, lagamos grande na sali. We laten onze ouderen Is eerst naar buiten gaan. Bij Sinta na mesa, we staan bij de baina mesa, de cafetaria. Zodat ze naar Com café pastora kunnen Juraima gaan daarbij komen staan. om aan tafel te gaan zitten. Nos dado nabo honor, nos dado nabo ture gloria, nos dado nabo Yes, we zijn weer aan het einde van onze dienst gekomen. Dus we kunnen nu lekker gaan genieten, lekker gaan eten. Lekker genieten van gezellige muziek ook erbij. Maar daarvoor wil ik nog even kijken naar wat we eigenlijk net hebben gehoord. We hebben gehoord van Isaac bij de Filistijnen. Maar wat het meeste bij mij bleef hangen is eigenlijk dat je eigenlijk in gehoorzamen, dan krijg je een sleutel om te kunnen volharden. En dat volharden is eigenlijk het belangrijkste. Vooral in droge tijden moet je volharden om door moeilijke tijden heen te gaan. Door de ruzie aan de kant te zetten, door oppositie aan de kant te zetten. En om een beetje ruimte te creëren. En dan wat doe je met die ruimte? Die kan je gebruiken om te zaaien, zodat je ook kan oogsten. Nou, ik ga het zo genieten, dus ik ga het niet te lang houden. Maar ik wil je aanmoedigen om onze sociale kanalen te volgen. Op Instagram is dat Houlanda en op Facebook is dat House of Worship Houlanda. Nog een fijne week toegewenst. House of Worship is een toegewijd huis van aanbidding waar Jezus, onze redder en verlosser, centraal staat. Het is een plek waar wij als christenen dagelijks de aanwezigheid en liefde van God opnieuw mogen ervaren. Jij bent van harte welkom om samen met onze broeders en zusters God te loven en te prijzen met heel ons hart. In House of Worship vormen wij een gemeenschap waarin we voor elkaar bidden, voor elkaar zorgen en waar Gods woord met liefde en waarheid wordt verkondigd. Hier zul je de vrede, vreugde en liefde van God ervaren. En vinden mensen genezing en bevrijding door hun geloof. House of Worship is gevestigd op de Pretoriastraat 56, 2987 AK in Ridderkerk. Onze eredienst vindt plaats op zondagen van 2 tot 4 uur 's middags. Je kunt deze diensten ook online volgen via onze YouTube-kanaal House of Worship Houlanda. Bovendien is er iedere zondag een kinderdienst voor kinderen van 3 tot 12 jaar. Op de vrijdagen hebben we onze Bijbelstudie en een jeugddienst voor jongeren van 12 tot en met 16 jaar. Vanaf 8 uur tot en met 9:30 's avonds. Voor verdere informatie kun je contact met ons opnemen via telefoonnummer 06 13 1954 98. Wil je meer over ons weten, dan kun je ons volgen op Instagram
en Facebook onder de naam House of Worship Hollanda. Je bent van harte welkom. Er staat een stoel speciaal voor jou klaar. House of Worship is een toegewijd huis van aanbidding waar Jezus, onze redder en verlosser, centraal staat. Het is een plek waar wij als christenen dagelijks de aanwezigheid en liefde van God opnieuw mogen ervaren. Jij bent van harte welkom om samen met onze broeders en zusters God te loven en te prijzen met heel ons hart. In House of Worship vormen wij een gemeenschap waarin we voor elkaar bidden, voor elkaar zorgen en waar Gods woord met liefde en waarheid wordt verkondigd. Hier zul je de vrede, vreugde en liefde van God ervaren. En vinden mensen genezing en bevrijding door hun geloof. House of Worship is gevestigd op de Pretoriastraat 56, 2987 AK in Ridderkerk. Onze eredienst vindt plaats op zondagen van 2 tot 4 uur 's middags. Je kunt deze diensten ook online volgen via onze YouTube-kanaal House of Worship Hollanda. Bovendien is er iedere zondag een kinderdienst voor kinderen van 3 tot 12 jaar. Op de vrijdagen hebben we onze Bijbelstudie en een jeugddienst voor jongeren van 12 tot en met 16 jaar. Vanaf 8 uur tot en met 9:30 's avonds. Voor verdere informatie kun je contact met ons opnemen via telefoonnummer 06 13 1954 98. Wil je meer over ons weten, dan kun je ons volgen op Instagram en Facebook onder de naam House of Worship Hollanda. Je bent van harte welkom. Er staat een stoel speciaal voor jou klaar. Extraño pasando, ting gente cuta que ta huega. El Salvador lo presenta, pa busque stan cuta DJ, wakba bota clar, pa no queda atrás. Man el ladrón está bien, ora nata drumming, trompet lo resonar. Cristo lo presenta, mi homo quiere Cristo na caminda. Hubo queda sin querer Cristo cana y presenta. Desde aquí hay aquí luna, noche o día. Un cosmisa. Sí. Hey. Cristo su venida está cerca. Ah, tata, ¿qué está pasando? ¿No? Pero te quería de viento. Preparado mes. Ha, a huevo que espanta, vampi bombina preparada. Pasó Cristo, no Salvador, está na caminda. Mi hobo ta trepan cubota la. Legumai, chanza umbanda. Compartivo fe esperanza cubo prójimo awe. Tiene que shonar no tarda. Bam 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 bam. Bam bam vivo vida pe. Entregado corazón. Pasó mañana portala. Vamos vai con no Señor. Estima boruman.
pro coração e recebe. Cristo su venida está cerca.